Vind je fietsmodus voordat je op de fiets stapt. Fiets naar je bestemming zonder dat je je smartphone te gebruiken. Dus dan doe ik toch je smartphone checken. Stap af en zet de fietsmodus even uit. Zet na je rit fietsmodus uit voordat je je telefoon weer gaat gebruiken. Nou dames, hoe lijkt het je hem deze heb? Je hem nog even zoeken? Nou ja, ik denk dat het wel goed is dat je dit zou gebruiken en dat het toch wel helpt. Want meest net zo op de telefoon gebruiken. Dus, als je fietsen, dat je net de telefoon moet gebruiken. Doe je hem dat al eens, appen of zo, of even bel je als het op de fiets is? Ik luister op muziek. Ja. Nou is er een app en het idee is dat die app ervoor zorgt dat het onderwijs op de fiets net meer op het telefoon te zien is. Als ik dat zo is, wat denk je ervan? Maar ik denk dat bij mij net heel veel helpt, maar misschien bij oren nog. En nou is er die app en als de kist maar de squallen meid en dan kist Big Leagues Radio 538 winnen op die squalfeest. Is dat misschien een stimulans om mij te doen? Ja, dat misschien wel. Dat lijkt me best wel vet. Ja, je wist er nog net van de app au, maar nu heb ik erover verteld. Zullen we die app downloaden? Ja, ik denk het wel. Ja, sowieso lijkt me wel leuk om een mobiel te hebben. Bijvoorbeeld ergens stik ik in fietsen naar squallen staan en ik hem gewoon zetten denk ik. Wel leuk voor een squal. Zoals er dan misschien ook minder op die telefoon zijn, omdat je die app dan on hast en graag die punten samelen moest. Ja, ik denk het wel. Ja.